Welkom bij RTV Scheldemond. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator. En wij zijn hier op bezoek bij familie De Bruikeren in de polders van Aardenburg, in de Jokweg. Deze aflevering gaat over het poten van aardappelen. Gaat u mee? Bert De Bruikeren, fijn dat we welkom zijn hier op jullie bedrijf. Hoe lang zit je al in het vak? Ja, ik ben een jaar of 10 geleden van school gekomen en sindsdien zijn we eigenlijk in de pootgoed begonnen. Het pootgoed, een aardappel van vorig jaar, kun je die er even bij nemen? Ja, we hebben hier een voorbeeldje liggen. Deze aardappel die is van het oogstjaar 2017. En wat is er sindsdien mee gebeurd? Deze aardappel die is bewaard bij ons. Die is in geconditioneerde bewaring bewaard op 3 graden Celsius. Zodat de aardappel niet gaat kiemen. En een aantal weken geleden hebben we die uit de koeling gehaald en is die gaan opwarmen. En dan zie je hier mooie kleine witte puntjes komen. En dan zie je dat de aardappel klaar is om in de grond gestoken te worden en te starten met groeien. En wanneer heeft je dan voor het eerst het licht weer gezien na de winter? Ik denk 3 weken geleden hebben we hem uit de koeling gehaald en is die opgewarmd. Oké. En wat gaat er nog bij als je dit dus plant? Ik zag je met vloeistof net bezig. Ja, klopt. Ja. Je doet allerlei middelen erbij om ziektes tegen te gaan en om luizen te bestrijden. En ook meststoffen voeg je toe om de start van de aardappel zo goed mogelijk te maken. We gaan achter jou aanrijden om even te kijken hoe we dat gaan doen, hè, met dat poten van de aardappelen. Ja, dat is prima. Ja, we staan hier bij familie De Bruikeren, maar ik heb gehoord dat jij een stagiaire bent. Wie ben jij? Klopt, ik ben Hans Buijzen en ik ben student op de Hals Hogeschool in Den Bosch. Oké, en ik heb je net iets zien doen met een zak met granulaat en dat gooi je in het water. En wat is dat en waar dient dat voor? Dat was superstart, dat was niet in het water, dat was gewoon granulaatmeststof. En die wordt in de rij toegediend. Dat is zijn al benodigde groeistoffen voor de aardappels. Dus toevoeging. Nou, dankjewel voor je bijdrage en heel veel succes met je stage. Dankjewel. Bert, we zijn nu aangeland ergens tussen Zuid-Zand en Katzand. Dat klopt, ja. We zijn bij Potjes aanbeland. Hoe heet dat? Potjes, dat is hier in de streek voor mensen een hele bekende rotonde. Oké, wat is het ras eigenlijk van de aardappel? Het ras dat we hier planten is Desiree. Desiree, je hebt zetmeel aardappelen, je hebt frietaardappelen, consumptieaardappelen. Welke zijn dit? Dit is voor poters, heb ik begrepen, voor volgend jaar weer. En wat zijn dit voor aardappelen? Ja, Desiree is een ras dat gaat veelal weg voor export naar Afrikaanse landen dikwijls. Marokko is bijvoorbeeld een land dat heel veel Desiree vraagt. En die zijn makkelijk te bewaren dan? Die moet je koelen en die moet je op 3 graden Celsius bewaren en dan gaan ze niet kiemen. Hoe groot is dit perceel en hoe lang doen we nou over om te planten? Nou, het is een perceel van 9 hectare en dat hoop ik toch morgenochtend weer klaar te hebben. Een uurtje of 10 werk hoop ik. Oh, en gaan jullie vannacht door dan? Nee, om 10 uur stoppen we vanavond. Oké, dus het is aanpoten dit seizoen? Het is even gas geven inderdaad. Nou, geef er een gasje op dan. Gaan we doen. Bert, ik zie hier 4 aardappelruggen. En je hebt net een aantal aardappelen blootgekrapt eigenlijk. De grond een beetje verschoven. Wat zien we hier nou? De afstanden en zo? Ja, hier kan je goed de diepte zien van de aardappel. Die moet de kop moet net boven het maaiveld uitsteken, dus dat is hier perfect. En zo kan je ook de pootafstand meten en die ligt nu op 16 centimeter, dus dat ziet er ook heel goed uit. Oké, dus ze liggen net boven het maaiveld, de kop, en dan gaat het groeien. Dan krijg je hier de stengels natuurlijk, de wortels. En aan de stengels komen dan de aardappelen, hè? Begrijp ik, hè? Ja, dat klopt. Ja. De stengels groeien naar boven en van onder komen er stelonen en daar komen er aardappels uit. En dan moet het aangeaard worden. En waarom is dat? Ja, dat noemen ze frees. En als deze machine klaar is, dan komen ze later met een frees en die maalt de grond fijn en die maakt de hoge ruggen. En zodan groeien de aardappels niet uit de rug en worden ze niet groen. Oké. En wanneer ga je ze nou rooien, denk je? Ja, ik hoop rondom augustus. Augustus, september zijn bij ons de drukste maanden eigenlijk.
Nou, succes ermee. Dankjewel hè. Ja, tot ziens. Beste kijkers, bedankt voor het kijken. De aardappelen van de Bruikeren die gaan over heel de wereld. U kent natuurlijk allemaal Vincent van Gogh, de aardappeleneters. Ik wens u smakelijk eten bij uw hoofdmaaltijd. Aardappelen, vlees en groenten. Smakelijk eten!